even anders dan anders. We hebben te maken met voetbal, we hebben te maken met straatvolleybal en toch staan we hier met 20 man. Daar ben ik er altijd weer trots op, dat vind ik fantastisch. Er zijn ook weer een paar nieuwe gezichten. Desiree bijvoorbeeld. Desiree, normaal hebben we alleen maar mooi weer en goede wind. Maar vandaag komt Omroep Friesland, ja dan loopt dat anders. Iedereen klaar? Nog 10 seconden. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en de stad is vrij. Het is een mooie boot, maar hij gaat ook al als eerste goed weg. De 135 van Pieter. En de 150 ligt er ook weer goed bij. De 121 en 152. Maar Martin ligt erboven. Wie gaat eerder finishen? Marleen komt bij Wiebe aanzetten. En jouw Martin is nummer 2. Wedstrijdleider. Ja. Wat ben je hem hier aan het doen? Ja, dat is een mooie. Wij doen dit vanuit de watersportvereniging om mensen het plezier op en rond het water te laten beleven. En dan bedenken we elke keer nieuwe evenementen, zodat we verschillende doelgroepen weten te raken. De ene wil roeien, de ander vindt dit leuk, de ander wil in maandagavond wedstrijdzeilen meedoen, dat kan allemaal. Och man, super geconcentreerd. Ik moet even naar hem toe, want hij redt het niet meer. Wacht even, even kijken of het goed met hem gaat. Zet hem op, kerel. Ja, kom. Je redt het. Je redt het. Oh, de 148 komt er. Oh, die Astrid, dat is zo gemeen. Och, die Astrid. Ja, Piet is gefinished met 157. Super, Piet. Dat is de eerste keer derde, man. Dat is... Jo binnen Piet. Jawel. Lok wel eens keer, dat ging goed nevens mij. Ja, een trein plakje, hè, dat hier minder kan. Ja. Ik jaren niet van de wedstrijdleiding. Jo wie net jaren treden we. Nee, meestal treden van onderen. Dus, ja, dus dat wie een balbeslag is. En waar ziet hem dat krijgt in? Nou, ik denk in de uitstelling van de boot, hè. Dus we doen het nog net zo lang, maar er komt nog wel wat bij Sjen, we hem goed uitstellen. Dus, Want wil je maar jou hierop letten? nou, jongen, of er nog romte is en of er nog balling in zit. Dus ja, daar ben we nog net zo betoefd in. Daar ben betoefdere heren en nou, die varen meestal vooraan. Maar Wiebe ligt nog steeds op 4. Marleen die zit hem in zijn nek te hijgen. Ik heb het jet horen weddenskip. Oh, ja, mijn hier? Ja, maar, ja dat weer mijn Martin Dijkstra weer dat. Zit mijn bootje vatten her en ik zei, kerst voor mij het mooiste bootje maatje voor de bestikkering. Hij zei, ja, dat ken ik wel. Ik zei, nou ja, dan, als dat lukt, dan ga ik in hier eruit. En nou ja, de kerst met en hij vaart er, hij het mooiste bootje maken. Dus, Nou, ben je tevreden? Ja, zeker, dik tevreden. Ja, hartstikke best. En wat voor kapsel hier is toch hiervoor? Nou, dat weer mooi lang, zou ik je vertellen. Ja, dat weer, dat hoe mijn neus haast. Dus ja, dat weer aardig lang. Ja. Dat best wel fanatiek alleen wat dat dan hier. Ja, zeker. Maar ja, met ik wat liedje nou, we hebben prachtig mooie bootjes. Oké, mensen.